Ik joet wie het was aan jestige dag en waait het een hele storm. Dus zwierigheden voor de watersporters en natuurlijk ik voor de snitswieken en ik voor het scootjesielen. Het jaart erbij, maar je wil dan zo graag mooi waar aankondigen. Je wil zo graag de simmer aankondigen. Simmerwarmte, zinnen. Ik voor de boeren en droeg waar, maar ik voor alle mensen die op vakantie binnen in uw provincie. Wil die waarsverbetering zit er begin takkenmiek aan te komen. Het is nog even terugbieden. Joen en vannacht. Betiden Rijn of lichte Rijn, let er een aantal buien, temperaturen 15 of 16 graden en de wind valt haast heel en voort. En je ziet het meer en meer het oosten, zuidoosten en noordoosten op. En dan morgen, de laatste dag van het SKS Scootjesielen. We hebben morgen bewolking. De zin komt er denk ik net eens aan te pas. Maar we hebben het ook goed droeg waar. En we hebben het over een temperatuur. Zat tussen de 19 en de 21 graden. Dus gemiddeld een warme dag. Maar dan, de wind. Die is er haast net. Krijgt 1 en 3. Ik denk dat het daarbij bloedt. En meestentijds uit oost en noordoost waait. Die wind kan wel eens heel dal voortvallen. En dan op naar het weekend. Dus het fruitsjoch. Sneeuw en sneeuw. 2 dagen maar zo'n 20 of 21 graden. Maar ik 2 dagen maar nog altijd een buiig karakter. En de zinnen, die had het dreig. Maar die kinderen zijn wat te vast gaan komen. En de wind. Op sneeuw werd krachtig. En zeggen we dan naar Mandje, dan heb ik een droege dag staan. Een droege dag met simmerwaar, met 20, 21 graden. De zinnen erbij. En dat liep het erop, want dat zet deze meisje nog wel even terug. We met hem aan, maar weer even in het waarsje.